In het jaar van de draak. In een wereld achter de horizon. Wachtte ik, net als alle anderen, op de komst van de draak uit de voorspellingen. Maar de duistere meester had de voorspellingen ook gehoord. Ik had de eieren veel eerder moeten verstoppen. Maar ik dacht dat we het aankonden. Dat ze veilig waren. Oh, ik zat er zo naast. Red ze! De duistere legers komen eraan! Mogen de voorvaderen over je waken, over ons allemaal. Uiteindelijk belandde het ei in een afgelegen moeras waar een familie libellen het vond. Ze vroegen zich af wat voor een prachtig wezen daarin zou zitten. Ze hoefden niet lang te wachten. Schrokken ze van wat er uit het ei kwam, maar dat sloeg al gauw om, in verbazing. 8, 9, 10. Ik kom! Het was een paarse draak die ze adopteerde en opvoedde als hun eigen kind. Ze noemde hem Spyro. En hij groeide op samen met Sparks, de jonge libel die op dezelfde dag geboren werd. Die twee hadden wel broers kunnen zijn. Op het oog een vreemde combinatie, maar ze pasten wonderwel bij elkaar. Dit keer krijg je me niet te pakken, paarsert. En Spyro, zoals iedereen, geloofde in de wereld waarin hij was geboren, denkend dat hij een van hen was. Wel eentje die groot en paars was, maar toch, hij hoorde erbij. Ik zie je wel, glimmende vriend. Zien en vangen zijn twee verschillende dingen, ouwe reus. Ja, vlucht maar weg! Het is een Spyrootje, kun je niet vliegen?
Oh ja, dat klopt. Je loopt altijd. Beetje jammer. Als ik je heb, ga je eraan. Ah, nare hè, om steeds te verliezen. Spa! Oké, laat me eruit, opgevoerde paddenstoel. Pyro, serieus, help me even, oké, maat? Tja, Sparks, ik weet het niet. Kikkerkruid moet ook eten. Spyro, sla hem! Doe iets, ik ben je maat. Mijn vleugels worden smerig zo. Nu stink ik bijna net zo erg als jij. En dat is niet fijn. Zie je later, sukkel. Jongen, wat een dankbaarheid. Spelen, we mogen daar niet komen. Pff, smoesjes, smoesjes. Haal me in of geef het op, Wolle. Waar is die kleine mug nou? Heeft iemand hier een enorm paars ding gezien? Ik ben de mijne kwijtgeraakt. Het begint een beetje saai. Ah, Sparks! Ik dacht dat jullie weg waren. Laat aan, lafaard. Thank you.
Wat ben je eigenlijk? Zielige stakker! Genoeg geweest! Sparks, kijk uit! Nee! Oeh, dat was vuur, hè? Schakel ze uit! Ik moet naar Cinder! Hieruit, Spyro, mijn vleugels zijn verschroeid. Alles goed? Ik was bijna geroosterd, maat. Wacht even. Je spuugt de vuur! Dus ik wilde hier net de tent even fijn gaan verbouwen en wat kool schoppen. Begint Spyro opeens met vuur te spuwen, man. Geen geintje. Vlammen uit zijn bek. Ik wilde alleen helpen. Lekkere hulp. Ik was bijna in as veranderd, maat. Man, pap, je had hem moeten zien. Hij ging vuur spuwen, oké? Dat was te gek, zeg ik je. Geloof je me niet? Spyro, laat het zien. Het is waar, pap. Echt. Ik werd heel boos, opende mijn bek en woesh, een vuurzee. Dat is het niet, Spyro. Ik geloof jullie allebei. Hoe zeg ik het? Je moeder en ik wisten dat deze dag zou komen. Welke dag? De dag dat we je de waarheid moesten vertellen. Die avond kreeg Spyro te horen dat hij helemaal geen libel was, maar een banneling uit een onbekend, ver land. Dus bedoel je dat ik niet jullie zoon ben? Jij bent echt onze zoon. Je komt alleen ergens anders vandaan. Ver weg, waar altijd oorlog heerst en waar onschuldigen altijd weer het slachtoffer van worden. Het duurde niet lang voordat Spyro besloot weg te gaan om zijn thuis te zoeken. Zo, dus dit was het. Sparks je achterlaten op dit stekkie. No problemo. Vooral niet omkijken. Dit is jouw thuis, Sparks. Maar ik ben erachter gekomen dat het mijne ergens anders is. En ik moet het vinden. Trouwens, ik laat je niet achter. Ik laat je waar je thuis hoort. Ik dacht dat ik bij jou hoorde. Omdat we altijd samen zijn. Maar ik had het mis, denk ik. Ik zit er ook wel eens naast. Weet je wat? Jij hebt gelijk. Maak je niet druk om hem, Spyro. Je weet toch wat een heet hoofd het is? Jullie zien elkaar nog wel terug. Kom, kom, zoon. Kop op. Bemoei je nergens mee. En gebruik die adem van je verstandig. Want alles heeft zijn prijs. Luister niet naar je vaders gepreek, Spyro. Wees gewoon jezelf. Meer kun je niet doen. En zo, hoe moeilijk het ook was, verliet Spyro de enige familie die hij kende en reisde verder, al wist hij niet waarheen.